Ouvrons nos Bibles rapidement dans Genèse 22. We openen onze Bijbels in het boek van Genesis 22. Premier verset. Vers 1. Jusqu'à 3e verset. Tot en met de derde vers. Genèse 22. Genesis 22. Premier verset jusqu'à 3e verset. Vers 1 tot en met vers 3. Nous lisons la parole dans le livre de Genèse, chapitre 22, premier verset jusqu'au 3e. Après ces choses, Dieu mit Abraham à l'épreuve et lui dit, Abraham, et il répondit, me voici. Dieu dit, prends ton fils, ton unique, celui que tu aimes, Isaac, va-t'en au pays de Morija, et là offre-les en holocauste sur l'une des montagnes que je te dirai. Abraham se leva de bon matin, sella son âne, et prit avec lui 2 serviteurs et son fils Isaac. Il fendit du bois pour l'holocauste et partit pour aller au milieu que Dieu, pour aller au lieu que Dieu lui avait dit. Amen. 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 Acclamons pour la gloire de notre Dieu. Applaudissez voor de glorie van onze God. Amen. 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 Lelo, on a parlé Vandaag wil ik spreken la dernière bataille d'Abraham. de laatste strijd van Abraham. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. J'ai intitulé ce message Ik heb deze boodschap betiteld Dernière bataille de laatste d'Abraham. strijd van Abraham. Bible lobby, De Bijbel zegt, après ces choses, na deze dingen Dieu mit Abraham à l'épreuve. had God Abraham op de proef En u gesteld die- en zei tegen hem, Abraham, Abraham, et il répondit, en hij antwoordde, me voici. hier ben ik. Dieu dit, God zei, prends ton fils, neem je zoon, ton unique, jouw enige, celui qui t'aime, hij wie je houdt, Isaac, va-t'en au pays de Morija, naar het land Moria et là offre-le en holocauste en offer hem op sur l'une des montagnes que je te dirai. op een berg die ik je zal wijzen. Na intitulango dernière bataille. Ik heb het betiteld als laatste strijd. Pour Bible elobi après. Want de Bijbel zegt daarna, Après ces choses. na die dingen. Donc elingoloba. Dat wil zeggen, Ce qui Bible zo bengango après. als de Bijbel het noemt daarna, Donc elingoloba avant ezalaki. dat wil zeggen er was een daarvoor. Oh, alléluia. Ce qui les lotos zo parler na après. Als we vandaag spreken over daarna, Donc avant ces choses ezalaki. dus daarvoor was er ook iets. Donc avant Nzambe ayakoloba na Abraham après ces choses. Dus voordat God tegen Abraham kon zeggen na die dingen, Donc avant il y avait des choses. dus daarvoor was er al iets Oh yo Abraham il fallait à réaliser. die Abraham moest realiseren, Pour après eya. zodat die daarna komt. Ya via mutunyo surtout. In ieders leven, Avant ezali. er is een voordat Mais après en ezali. er is een daarna. Oh, come on l'église. Ook in de kerk. Na vie na yo. In jouw leven, Ozana avant. je hebt een daarvoor, Mais ozana après. je hebt een daarna. Les gens parlent souvent d'après. Mensen spreken vaak over daarna, Mais les gens ne parlent pas d'avant. maar ze spreken niet over daarvoor. Pour après eya. Voordat het daarna komt, Il faut d'abord avant ezala. moet er eerst een daarvoor zijn. Pour après ezala réaliser. Voordat die daarna wordt gerealiseerd, Donc il faut avant ezala. dan moet er een daarvoor zijn. Mais gloire à Dieu. Maar glorie aan God. Pour la Bible. Want de Bijbel, Na verset in de totanga. vers die we hebben gelezen, Chapitre de totanga. hoofdstuk die we hebben La gelezen, Bible commence de directement Bijbel begint direct à parler de après ces om choses. te spreken met daarna. Mais je ne peux pas parler d'après ces Maar ik choses kan niet spreken over daarna die sans que je dingen, puisse vous parler d'avant. zonder dat ik jullie spreek over die dingen daarvoor. Alléluia. Amen. Alléluia. 4 choses. 4 dingen. 4 choses. 4 dingen Oyo est précédent qui die vooraf gingen, pour après eya. zodat die daarna kan komen. Avant Nzambe ayebisa Abraham. Voordat God tegen Abraham zei, Yakopesa mwana ne moko.
Moko, om zijn enige zoon te geven. Isaac, Isaac, unique. enige. Dieu God a commencé d'abord, begon eerst avant toutes ces choses, voor al die dingen à dire à om Abraham, te zeggen tegen Abraham. première bataille d'Abraham, De eerste strijd van Abraham. première bataille Abraham, De eerste strijd van Abraham. jour où il a coûté De Nzambe, dag dat hij God ontmoette. Mukolo Nzamba De Bendaye, dag dat God hem had Dieu geroepen. va lui dire, God zou hem zeggen. quitte ton pays Verlaat je land. et quitte ta famille. Verlaat je familie. Pour après Eya, Voordat hij daarna komt. Dieu a commencé d'abord avant. Begon God eerst daarvoor. Première bataille Abraham, De eerste strijd van Abraham. Dieu va lui dire, God zal tegen hem zeggen. Abraham, Abraham, tu as écouté l'appel. je hebt de roeping gehoord. Moi, Dieu, je t'ai choisi. Ik, God, heb jou gekozen. Na mille ya peuple ba yebi nga Nzamba In solote. het midden van een volk die mij de ware God niet Na kent. mille ya peuple on bazo servi ba idole. Te midden van een volk dat afgoden Mais na dient. Nzambe na bengi yo. Maar ik, God, heb jou geroepen Pour osala mise à part. om apart gezet te zijn. Pour os servir nga. Om mij te dienen. Pour na bénir yo. Omdat ik jou Ba zegen. nation ya mokili. Alle naties van deze E wereld. pambola mananzela na yo. Dat die door middel van jou worden Mais yo, gezegend. Maar jij, il faut ça un démarche. jij moet een stap doen. Démarche En encore. die stap die je maakt. Premièrement, De eerste. tu dois quitter. Je moet verlaten. Alléluia. Amen. Tu dois quitter. Je moet eerst verlaten. Être séparé Afgescheiden zijn de van. ces peuples barbares. Van dat barbaarse volk. Ce peuple qui ne connaît pas mon Dieu. Dat volk dat God niet Ce kent. peuple qui ne connaît pas le véritable Dieu. Dat volk dat de ware God niet Dans le kent. pays qui ne connaît pas le véritable Het Dieu. land dat de ware God Dans niet kent. cette famille qui est, il y a une famille des idoles. In de familie van afgoderij. Abraham, Abraham, tu as écouté mon appel. je hebt mijn roeping gehoord. Mais première étape, Maar eerste stap. avant toutes les choses, Voor alles, quitte ta patrie verlaat je stam. et quitte ta famille. En verlaat je familie. Alléluia. Amen. Et ça n'a qu'une chose de mon facilité. Het was iets dat niet makkelijk was. Et ça chose de mon facilité. Het is iets wat niet makkelijk is. Il y a qu'on libérer. Om te bevrijden. Maison ya baboti na yo. Het huis van je ouders. Maison ya baparents na yo. Het huis van je ouders. Tikana fongo la parenthèse. Dat even iets een zaakje zetten. Gédéon doit être appelé par Dieu. Gideon moest geroepen zijn door God. Dieu a appelé Gédéon God had Gideon pour geroepen libérer om Israël Israël te dans la bevrijden main de Madiamite. uit de handen van de Midjanieten. Gédéon Gideon a commencé à construire un hôtel. begon een altaar te maken. Il a construit un hôtel à Had Dieu. een altaar gebouwd voor Mais God. cet hôtel Maar dat n'a altaar pas duré longtemps. was niet lang Et geduurd. la raison De c'était reden daarvoor was l'hôtel était bâti het altaar was sur des gebouwd mauvais fondements. op een slecht fundament. Avant Gédéon de bâtir l'hôtel, Voordat Gideon het altaar il kon fallait bouwen, d'abord commencer moest hij eerst à beginnen détruire met het les verwoesten hôtels des maisons de son van père. de altaar van het huis van zijn vader. Il fallait d'abord commencer Hij moest eerst beginnen dans l'hôtel du Baal met het altaar van qui était Baal placé dat geplaatst dans la was maison de son in père. het huis van zijn vader. Tu es appelé à Je Dieu. bent geroepen voor God. Dieu t'a choisi. God heeft jou gekozen. Dieu t'a God appelé. heeft jou geroepen. Oui, Ja, j'ai écouté l'appel de je hebt Dieu. de roeping van God Mais tu gehoord. dois commencer Maar je d'abord moet eerst à beginnen faire tomber les idoles. om de afgoderij te doen vallen. Amen. Abraham, Abraham, il a écouté l'appel de Dieu. hij hoorde de roeping van God. Mais Dieu lui dira, Maar God zal tegen hem zeggen, quitte ta famille. verlaat je familie. Quitte la maison de ton père. Verlaat het huis van je vader. Va au pays. Ga naar het land Là où moi, l'éternel, dat ik de je Heer vais te montrer. jou wijzen zal. Peuple de Dieu, écoutez-moi. Volk van God, luister naar mij. Soto yoki ebyanga bele na nzambe. Als zij de roeping van God horen. Soto yoki kobenga ma ya Als nzambe. zij de roeping van God horen. Dieu a une famille réservée pour toi. God heeft een familie Et Dieu gereserveerd a voor un jou. pays réservé God pour heeft toi. een land voor jou gereserveerd. Dieu a une famille pour toi. God heeft een familie voor jou. Et Dieu a un pays réservé pour En toi. God heeft een land gereserveerd voor jou. Abraham Abraham a conquis qu'on vivre bénédiction te. kon niet leven in de zegening Soki nanu a quitté te. als hij nog niet had verlaten. Son nanu a bimité. Als hij nog niet eruit was gegaan. Abraham, Abraham il a obéi. had gehoorzaamd. Il a quitté Had verlaten le pays het land et la maison de son père. en het huis van zijn vader. Il a commencé à marcher. Hij begon te lopen. Il a pris En hij had sa aangenomen. femme Sarah Hij nam zijn vrouw Sarah et son neveu Lot. en zijn neef Lot. Ils ont commencé à marcher. En zij liepen.
en obéissant à la voix de Dieu. Gehoorzaamt aan de stem van God. Là où Dieu va me montrer. Daar waar God mij wijzen zal. J'ai quitté ma patrie. Ik heb mijn stam J'ai verlaten. quitté ma maison. Ik heb mijn J'ai quitté la maison de mon Het père. huis van mijn vader heb ik Mais verlaten. je pars Maar ik ga dans le chemin de mon destin. naar de weg van mijn bestemming. Là où le Seigneur va me montrer. Daar waar de Heer mij wijzen zal. Mais pendant cette marche, Maar sinds die loop, Dieu God a marché avec Abraham. liep met Abraham. Mais Dieu n'était pas satisfait. Maar God was niet verzadigd. Parce qu'Abraham Want Abraham a fait le premier pas. heeft de eerste stap Mais il gedaan. restait encore le deuxième pas. Maar hij moest nog een tweede stap komen. Amen. Amen. Tu as déjà quitté. Je hebt al verlaten. Mais il y a des choses Maar er zijn dingen qui t'accompagnent encore. die jou nog steeds mee begeleiden. Oh, alléluia. Obima. Je bent eruit gegaan. Moussoupene na bimite. Een ander is ook nog niet Il a uitgegaan. écouté juste l'appel. Hij heeft alleen de roeping Dieu gehoord. m'a appelé. Oh, God heeft mij Mais geroepen. ce qui te bloque, Maar wat jou c'est blokkeert, les hôtels dat is de qui est afgoderij. bâti De altars die dans zijn la gebouwd maison de ton in père. het huis van je vader. Non, on se séparé Je d'angote. hebt je nog niet daarvan afgescheiden. Même si tu as l'appel. Zelfs als je de roeping hebt, Mais non, maar je bimate. bent er nog niet uitgegaan. Ce soir, Deze avond, il y a des gens er zijn qui mensen vont sortir. die eruit zullen gaan. Ce soir, Deze avond, il y a des gens er zijn mensen qui vont sortir. die eruit zullen Parce que gaan. Dieu l'a fait comme ça. God wil het zo. Abraham, Abraham, il est sorti. hij ging eruit. Mais il était accompagné Maar hij was begeleid de son neveu. met zijn neef. Deuxième bataille. De tweede strijd. Dans le but première, Ik zeg de eerste, quitter la maison de ton père. verlaat het land van je vader. Quitter ta patrie. Hij verlaat je stam. Là où tu as bâti beaucoup de choses. Daar waar je veel dingen hebt gebouwd. Là où il y a beaucoup d'affection. Daar waar er veel affectie is. Quitter la maison de tes parents. Verlaat het huis van je ouders. Quitter tes coutumes. Verlaat je gewoontes. Quitter les choses que tu étais habitué. Verlaat de dingen die jij gewoon was. Commencer une nouvelle vie. En begin een nieuw leven. Une nouvelle vie. Een nieuw leven. Avec seulement Dieu. Met alleen God. Écoutez. Luister. Écoutez. Luister. Voyage Abraham Nanzambe. De reis van Abraham en God Et ça voyage sans retour. is de reis zonder terugkeer. Et ça voyage va, je te montrer. Is een reis van ga, ik zal je laten wijzen. Pour Nzambe. Voor God. Soka bengi Als yo. hij jou roept. Retour est salade. Er is geen terugkeer. Dans la Bible. Lees de Bijbel. Pendant mukolo Abraham abima. Dus Abraham weg was gegaan. Atikala zuko Hij zongate. is nog nooit teruggegaan. Aujourd'hui, il y a des chrétiens. Vandaag zijn er christenen. Il est sorti. Ze zijn eruit gegaan. Mais il va. Maar ze gaan Il vient en encore. ze komen nog eens terug. Ce soir, Deze avond. le Seigneur nous appelle De Heer roept ons de quitter om te verlaten sans retour. zonder terugkeer. Amen. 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 Abraham, Abraham, il était appelé hij was geroepen de quitter son pays, om zijn land te sa verlaten. patrie, Zijn la stam, maison de son het père, huis van zijn ouders. sans retour. Zonder terugkeer. Je ne sais pas pourquoi je vous parle de ces Ik choses. weet niet waarom ik jullie over die dingen spreek. Voyage d'Abraham, De reis van Abraham. voyage sans retour. Een reis zonder terugkeer. Il était accompagné Hij was begeleid de Lot. met Lot. Il a quitté le pays, Hij heeft het land verlaten. la maison de son père. Het huis van zijn vader. Mais deuxième bataille, Maar de tweede strijd. Abraham Abraham n'avait pas encore un enfant. had nog geen kind. Azana na mwana te. Had nog geen kind. Dieu va lui dire God zou hem zeggen de marcher, om te lopen. que je te bénirai. Ik zal je zegenen. Mais cet homme, Maar deze man, que toutes les promesses étaient avec tegen lui, wie alle beloftes waren, mais n'a pas l'enfant. maar had nog geen kind. Ana mwana te. Had geen kind. Dieu vient, God komt, le Dieu de toutes choses, de God van die alles le is. Dieu de toutes De possibilités, God van alle le mogelijkheden. Dieu illimité. De ongelimiteerde Il God. vient Hij komt rendre Abraham un visite. om Abraham een fysiek Il lui te dit, geven en zegt, je te bénirai, mais il le laisse sans enfant. maar hij blijft hem, laat hem zonder kind achter. Il y a des choses. Er zijn dingen. Okwe komituna. Je kunt jezelf Na afvragen. tambola na nzambe. Loop ik met God? Na zala na ye. Ben ik wel met hem? Pona nina tiki ngaboye. Waarom heeft hij mij dan zo gelaten? Ta grâce te suffit. Jouw genade is genoeg. Alléluia. Alléluia. Abraham, Abraham, affection na ye. zijn affectie Ezami pa ya Lot. is het bij Lot. Neve nanga. Mijn neef, Héritier nanga. mijn erfgenaam. Nga na boti te. Ik heb geen kind Mais moi te gekregen. oyo. Maar deze iemand, Yora so tambola met nanga. wie ik loop, Il va hériter. hij zal erven. Bolingo ne nyoso tu. Al zijn liefde Bipa ya mwana wana. was op dat kind. Bazo marcher. Zij liepen Tika samen. na bisa yo. Dat wil zeggen. Tika na bisa yo. Dat wil zeggen. Nzambe. God, Nzambe. God, Alingaka te. houdt er niet van Mutacha confiance. dat iemand vertrouwen zet Libanda na ye. buiten hem om.
Ce qui est confiance na yo. Als jouw vertrouwen Ils ont placé dans quelque chose. geplaatst is op iets. Zambe, God, avant à agir, voordat hij heerst, avant à opérer, voordat hij iets il doit opereert, d'abord commencer moet hij eerst à beginnen faire quitter ses confiances. met dat vertrouwen te verlaten. Alongolangonan. Dat hij dat Na weghaalt. eloko yo zo